belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederlands. Access Journaal, vers van de pers. De rechter op Curaçao heeft gisteren 2 jonge mannen veroordeeld tot 24 maanden gevangenisstraf, waarvan een half jaar voorwaardelijk. De rechter is meegegaan in de eis van het Openbaar Ministerie tegen de 20-jarige Chadlijn en de 17-jarige Senatus. Volgens de rechter is bewezen verklaard dat de 2 meerdere keren toeristen hebben overvallen. Dat deden ze als volgt. De 2 wachten bij de uitgang van Mambo tot het moment dat toeristen naar huis gingen. Daarna achtervolgden ze de toeristen en overvielen ze hen. Werknemers van vuilverwerkingsbedrijf Celicor zijn gisteren onder leiding van vakbond BTG de straat op gegaan. Ze zijn ongerust over het feit dat de overheid een tweede tranche moet overmaken, maar dat is nog steeds niet gebeurd. Ze hebben hiervoor onder meer een brief overhandigd bij het ministerie van Gezondheid, Natuur en Milieu en bij het ministerie van Financiën. Kort daarop heeft minister van Financiën Javier Silvania via sociale media laten weten dat volgende week de tweede tranche van een lening aan Celicor zal worden overgemaakt. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para já sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente worta clapa servibo na momento como ta kumini abo. Onderzoek door Stichting Belasting Accountantsbureau SBAP heeft uitgewezen dat de financiële situatie bij ABC Busbedrijf slecht is. Het bedrijf heeft niet voldoende geld om belasting te betalen. Directeur van ABC Busbedrijf, John Seintje, laat weten dat de uitkomst van het onderzoek al verwacht was door het bedrijf. De overheid heeft in de afgelopen periode flink gekort op de subsidie voor het bedrijf en daardoor is er nauwelijks nog geld binnen ABC Busbedrijf, aldus Seintje. De rechter heeft gisteren een 23-jarige man veroordeeld tot 5 jaar gevangenisstraf. De rechter acht het bewezen verklaard dat hij meerdere keren zijn 17-jarige vriendin heeft mishandeld en misbruikt en zelfs ontvoerd. De man ontkent, maar de rechter acht het bewezen. Ook moet de man een boete van 5000 gulden betalen aan een 15-jarige die hij zo hard in het gezicht heeft geslagen dat ze meerdere tanden heeft verloren. Meerdere politiepatrouilles werden gisteravond naar Noord-Sapateer gedirigeerd. Een burenruzie die al enkele dagen speelde liep gisteravond volledig uit de hand. 2 mannen werden gearresteerd. 1 man moest naar het ziekenhuis nadat zijn buurman met een machette op hem in had geslagen. Het ministerie van Sociale Ontwikkeling, Arbeid en Welzijn is deze week een actie gestart om te zorgen dat meer mensen aangesloten kunnen worden op het waternet. Veel families op Curaçao hebben momenteel geen schoon drinkwater en de regering heeft een link in het leven geroepen waarbij mensen zich kunnen aanmelden. Volgens de Fundación Hende y Medio Ambiente is dat niet voldoende. De oprichter van de stichting, Yvonne Woldhuis-Olf, legt uit dat de overheid meer moet doen om te zorgen dat alle families op Curaçao schoon drinkwater hebben. Aan het eind van deze uitzending van Access Journaal kunt u een interview met mevrouw Woldhuis-Olf horen. Op Curaçao werd deze week bekend dat er sprake is van overlast van de Giant African Snail. Als gevolg van de vele regenval van de afgelopen weken konden die zich snel vermenigvuldigen. Er is ook sprake van een kikkeroverlast, zoals te zien is op deze foto's van een voordeur van een huis in Cerro Grande, waarop zich verschillende kikkers hebben verzameld. In Piscadera, op een braakliggend terrein dat door de regenval vele plassen heeft gekregen, zijn ook veel kikkers te zien. Bezorgde burgers vragen zich af of de overheid actie gaat ondernemen tegen de overlast van de verschillende dieren.
Yvonne Wolthuis-Olaf namens de Fundación Hende y Medio Ambiente strijd je al geruime tijd om ervoor te zorgen dat iedereen op Curaçao die nu geen schoon drinkwater heeft, dat wel moet krijgen. Je wil dat de regering komt met een beleid daarvoor. Op 20 februari volgend jaar praat je daarover. Heb je een uitnodiging gekregen bij de rechter om erover te praten. En nu, gisteren heeft het ministerie van Sociale Ontwikkeling, Arbeid en Welzijn een registratielink gelanceerd. Ze willen op die manier inzicht krijgen in de problematiek van het feit dat veel mensen geen water hebben. Is dit de oplossing waar je op gewacht hebt? Nou, niet echt, want kijk, dat er iets moest gebeuren, dat is natuurlijk één ding wat zeker is. Want we zijn niet voor niets naar de rechter gestapt. Ja. Wat mij wel heel erg stoort, is dat, dat de schuld eigenlijk bij mensen wordt neergelegd die volgens de overheid in illegaal gebouwde woningen wonen, zonder aansluiting, en mensen met een hoge schuld. Ja. Kijk, ik vind het niet terecht om de schuld bij de meest kwetsbaren van de samenleving te leggen. Dat is iets wat niet kan. Kijk, dat mevrouw Larmonie nu actie onderneemt, dat kan ik aan de ene kant toejuichen, maar aan de andere kant zeg ik, in 2014 zat mevrouw Larmonie ook in de regering. Toen is niks gebeurd. In 2012 heeft de toenmalige ombudsman, mevrouw Martijn, die heeft echt een noodbrief geschreven in 2012. En daar is door het ministerie van SOHW in 2014, dus 2 jaar na de brief, er pas op gereageerd. In 2020 heeft de huidige ombudsman ook een brandbrief geschreven. Ik heb dus zelf in juni namens onze Fundación een brief gestuurd naar naar de voorzitter van de Staten. Ik heb het nogmaals aangekaart en ik kreeg daar een hele nette brief aan terug van ik stuur de brief door naar de betreffende minister, in dit geval mevrouw Larmonie. Ik heb nooit een reactie opgekomen. En dat is eigenlijk voor ons de reden geweest van, ja, nu is het genoeg, laat nu de rechter maar eens een keertje besluiten. Kijk, wat er iets moet gebeuren, dat is een ding wat zeker is. Maar leg niet de schuld bij de meest kwetsbaren, want het is niet zo. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.